Mm, Goedemorgen. Goedemorgen. Ik heb geslapen. Misrebi, mijn wiki. En ja, na alle commoties van gisteren. En voor mij, ik ben een kankantri, ik kan heel veel vangen. Isabi? En vooral als ik weet dat ik op mijn saptak me knap tap mileti. En vooral even, mijn saptaki, sami etak naar de waarheid. En sans ma sang volg me sap ook toe. Sang mi taki apisting die mino karine ning. Kan je want to afetum karine, maar nono saka disi do. Kijk no, look nou. Social media ben ik ik ben eraan gewend geraakt met shit. Mi gwen taki ya want to sapakara, want to sneaky, want to burichi, want to kou. Ini agron tapu sa lobby a negativiteit. Misabi. Isabi toch? Want daar leven jullie van. En dat u lobby, dat HR a drive. Maar wanneer jouw imago, jouw positie, jouw shit gewoon wordt betast, dan denk ik van oké, Beryl kan het wel aan. Maar wanneer je aan mijn kinderen komt, dan is dat een ander verhaal. Meneer, mekari ete meneer. Because me magim les pechi. Te wees je me pampa nga kolo ta Facebook. Ana me mani nee. Ana fes me ma. Ana sansa me maler me. Ma mi mama fono be kring tu. Ma mi nes pananga dati. Wa mi etak do taki me pampa me kolo me do ala samba boy dem chin for me. So do not need because they aba respecti dati. Kopot before kopot mi voor bonyo even na wansi. Ja? Because mi bring a corruption bakruf mi jon pokalo fu jou nou voor onyan gebakken kip tide. Ja? A bakruf mi onyan gebakken kip. Toch? Dan want tegi Rozenblad. En nono de nos vanaf ko tei mi tak des of dat ik moet. Na SD abende. Dan netjes swan bedde. Maar te economie ching. Te met mi ching leider onder. Toch? Te met mi cheko actie, mi stel mi vragen. Dan ma pampaulo aguf mi e kadoro. Because sa you denk you veroorzaak, you no trobi mi. Maar ik trobi mi ching. Toch? Because mi chief me chades refi na leti. En de chades refi, hey, you saka you. You mama pima. If mi bedasra nang Rozenblad, you dat skoutubo pour mi drape. Skoutubo pour mi drape. Wat is ja kolo wiri fin boteke dam taine kolo neki. Mi bo for mi lek wan ma pampaulo kill mi bo for mi. Toch? Because te we voor oorzaak sani. To reken tak u wat tek wan punt tap wan tralibisma. Uno sap sa we voor oorzaak. Say dat mi da social media. Sma sap famide te me taki me taksani sang misabi. Sang sma wan mi taki. Maar ja sons ma u altijd uloba kolo chago chakon. Toch? Da shi mi kolo edene roko. Te mi ching eka oso. Dat mi ching refe kokta mama wie is die man, wie is dit? Huh? Je bent daar Holland. Dat je bo leri sana ching. Toch? Because want die tak na bom prit mi of die tak na bom prit ding. Huh? Sma eko aksi mi ching tak van hoe zei de mi ching be man pai money of sang zei de you magos don da panga de so tu kolo san dati. Rozenblad you mabigi pam pam. Toch? Te midoros ranang. Toch? Dan min na ema kolo 24 uur. Yo tapi kolo winkri. Because te midor na face to face. Deko tegi mi imi kolo fesi. Toch? Tegi mi imi fesi. Inop kanga dis dati. Inop kanga wisi sani. Toch? Because is mas tegi mi bataki e wisi no ma pam pam. Toch? Dan mo waka mit you. Toch? Inop kanga wapel, inop kanga noti lek van me ko kring kring. Lek wa kolo uma mok nap nee ma pam paulo fesi. De tegi mi. Tegi mi sang sa 2 jaar terug. Toch? Nanga de kolo wis was dot pam pam sma. Toch? To we waka kolo mo fe chago chakong agron tapu. Toch? Pide te mi tek mi kolo ko bas was mi ching. Pura la demo fo. Me was ale ma pam pam san dat baka go terug. Goed terug. Huh? Die pet gaya din be ma pampa ilo tap YouTube. Huh? You waka van one partij go naar trakolo partij. Huh? Sataki. Jij bent de laatste persoon die iets moet zeggen over iemand in Suriname. Huh?
Of ko tap grond tapu. Je potis left tap een koude pedal, tap een heesturu dai lagino ma pampang. You shmule takis masani. Je mek een koude uma weje. Je boel je na you ma pampang. Oh, je weet niet eens wat je bent. Huh? Je weet niet eens wat je bent. Je weet niet eens wat jij denkt dat je iets bent. Je pot je slecht op een bepaalde pressie, want je rekent dat je theo dede, of je gwanga ala de ma papa san agron tapu. Ah? Sma me bigete uno aksi mi pche, want mina sapsa na Snapchat, nanga de so tu kasot san dati. Mina Facebook, YouTube. Maar we pot sa mek sa nego fario tap Snapchat, mek de pchief mi eshi bepaalde san. Je hebt koulo in je hoofd. Ah? Ik tegen des, maar die pot a koulo, mi koulo foto. Toch? Die je potting, dat deze mevrouw moet ook betalen. Wat denk je? Je bent een koude koe. En dat is schreef boe Nederlands. Ja? Je kan elkaar met dat, ik ben een verschrikkelijk mens. Dat schreef je nog op schrijven. Dat dan nog op, dat me kosi. Me kosi aan mijn pampa te weer, me koude las. Maar dat dan me ma pampang. Because me no koude altijd met taking. Me no ma pampa olo en agama. Me kan deso van me wan no weer me koude ede. Her Facebook we sabi. If alles maka herinneren taki, die akkoning kon asrang, you opo you golo you kos akkoning. Donc je bent een koude racist, because you denk dat voor you not to koude en een ras kom bij elkaar. Mino se niet veel mangai pa mix you. Mino koude jaja trangat blaka uma. You know sapsa je horen. Je bent een fucking parasiet. En wanneer het jou te goed moet komen, dat je te kahun staan in zijn pot nee tapu. Because je bent een fucking parasiet. Je bent een koude parasiet. En dat ben je. Uloba money. Uloba disi. Uloba jugu. You send the call. Ik tegen dit maar precies. Ik taki. Because you start wat kost aan no Amerika tak na wiri mino pai. Je bent een koude idioot. Alle jaren ja naar Holland. Mi kan go take 550 euro aan haarproducten. Zelf nep haar. Echt haar. Alle shit mi kan go take. Because mi verzeker voor you ma pam. Ik denk dat maar die misdo in a sturu de wang san denki taki. Ego tak mino pais mi wiri. Mi give you kolo 90 SRD. To je actie om mi pai. Plus mi buy vet nanga san na you kolo dagu you. Dagu schrijf bumoro you. Ik heb toch gekocht. Let drapen misdo mi vela mi. Mi mek promotie gi. Let dape. Alles mas die be masser mi e de sotranga. De sot sal. Je masser da metedes maar tak het was lekker. Mi ne kom broko you. Alles ma me tegi. Ten me buy de san fija na Holland. En me sorry tak mi no wan kanka uma. Te wan san boom. To? Dat toch met tan baye. Met tan promote you saka you. Met tan baye you koulo sabi kasabung. Mi ne kom broko you. Ga ik niet doen. Maar de umas maar dat die mannen den libis maar dat die tak. Te minanga you abtrobi. Dan mo kona mo broko you. Dat ben ik niet. Ik sta er boven. Ik blijf je dingen kopen met kolen, because je bent van nodig. Toch? En mi ben van nodig. En me gebruiken ik mi pchi wiri. Mi no mag lei. Mi dokter wiri grolek wan. Ik te wan tirelier. Ik ga niet liegen. Maar jij bent een saka. Die akone kasra na you kosse. Je hebt racistische uitspraken. Maar mi dikke you. I tak desan voor den juka vrouw. Mi kos you. Toch? Mi tegi. Mi kos you. Die voor die mi tegi you. Tak ino kan do de uitspraken dati. You take you call a telefoon. You ma pampa. Fos mi tak wansa mi tak hello. You ma me tak ete. Hello meneer Rosa. No ma pampa. Call this that. Precies zo je me kent toch? Precies zo. Mi knap na een mond. Oh sorry. Mi knap na een mond vol tanden. Mix down tap in mijn naaikamer. Mi no ma fen a video dat baka terug. Ik weet niet op welke site. If once mama fen a video dat ging baka. Voor die baka dat demiko kosi. Of sang, voor Rozenblad. Hoe zijn er gimme? Want kan je hoe abe eten of was maar abe? Hoe zijn er? Ik weet niet op welke, want ik had zoveel accounts. Dan die actie taki. Wat gebeurt er met jou? Ama kost me vis en vel. Me kost dat anga in mi yesi, dat blokkeer me je koude vriendje. Toch? Dat ik doe toch? Ik blokkeer me. Toch? Maar dan de makis kosi ba. Me sorry tak ala yur di mi kasra na shimi kai mo fodor. Mi wakap sa gewoon. Mi go buy mi roti me wakap sa. Is dole kwa kolo papito do ini kolo wenkri. Ano mi se nu fu Christus dere. Ano bauta moet weg.
Wouter moet weg, je lullangai bek. No is doing na, weer mi kolle na 2 jaar, ko aksi mi. Kotak mi mus pay you. Do you send the koude vet kon naar Holland? You post in toch? Je hebt het toch gepost? Het was 50-50. Toch? Alles kostte €400. Heb je 50-50, toch? You post in kon. Met tegen het tak van sa, als aan odiri voor post, dan no je hebt mannetjes daar, weet ik veel wat. You kolo agama. Huh? Je hebt mannetjes daar, dus ik gewoon bla bla bla. Dat die op je bek tak toch? Als aan konta west, alles maar sapa Holland tak, je pay snodder aan mijn pampa, want in mijn rewagi. Mi pay as snodder go €50 kom. Mi pay van dosu, 25 of €30, zoals aan mi pay. Nou west. Hij komt op omeni. Hij komt op €60. Nooit one day you give me my pampolo money dat hij toch. You give me. You know give me toch een koulo. You know give me toch. Heb je het me gegeven? Nee. Maar dat die ik als een rommel. Mi pot als een reclame. Het was reclame met mijn reclame give me tijdens mijn afvet kon. Mi bring het 2 of 3 serie. Tap a €50. Nee, me ka agu aan view. Because you reken tak jou agu maar pampolo bigi agu. Huh? Maar kolo bigi want tak kolo agu koi mi kolo de minere next minere noti minere. Maar kolo siki from minere noti. Vooral te economy chain minere ka minere. Isabi to. Dai tagi des badi me ka. Mi pampe baka mi tagi sama bi tagi via Facebook dan blokkeri ala de kolo account for you. Mi give you thing. Mi tegi tak senisma kon tek de rommel voor you ja tap in mi osso. Zoals mij tijd mi tak gooi ze weg. Zet ze op straat. Mi tegi man no man. Ga ik nu weggooien man. Ga ik niet doen. Mi ede zijn rokko bu manu lauso. Mi tak no. Alles maar ze volg mi vanaf begin. Dat de koulo dot pampa wis pampa koulo dot sani. Sano sap mi. Dat we wasu ma pampa olo bek. We tem tek mi koulo korobasiti de to. Dat we was ala ma pampa to malgo ju baka. O leru tako mustapu koulo bek. Wanneer je iets niet weet. Dan vraag je. Bel me. App me. Want hoe je op social media toch. Hoe actie. Tak mevrouw Elena of Berry. Is dit zo of is dit waar? Like van omenisma zijn bericht kon me. Maar nee. We panja le pondo. Huh? We panja le koulo porfesi dois. We kazu koulo libi por lek a koulo doifi tutok. Lek koulo por doifi. Uloba nyungu. Uloba jugu. Maar we vergeten dat karma is a fucking bitch. De wan san nooit de boe unu libi. Moest denken dat na zo wan san mi doen na zo wan sma. Jullie moeten minder lullen. Jullie moeten minder aasgieren zijn. We maken like koude aasgieren like toshi por meti toch. Is een dagkiek. Is een dagkiek. Toch? Nou een daykiek. Dan tegen is mataki. Die taka dala de vet na 50-50. €400. Toch? Two bar give you, two bar give me. Sami tegen you. Laat je spullen halen. Je hebt nooit meer vanaf Ade dat nooit meer you bel. Nooit meer is een was. Maar kom bel me. Innocent. Next. Nada. Nooit meer een van man. Mi ben kasra na mi tijd. Tak sen tek de san fi ino tek de. Neem mi potent op Facebook. Tak iedereen mag die spullen komen kopen voor de helft van de prijs. Trouwens is het €5. En mi tegen you toe. Mi tak if you no contact ding. Me ser ding. Voor de helft op choose of haar prijs. Toch? Marlon Watson. Mekar you ne. Marlon Rosenblatt. Mi gadam suma mekar Marlon Watson. Mi gadam. Sorry. Marlon Rosenblatt. Toch? Mi tegen you, mi kar you ne Marlon Rosenblatt. Mi ogo ser de san de helft voor if you no contact. Die heb die dingen maanden hier gelaten voor smikas renan. Alas wasap tak dim guas renan sa mi do. Mi begwa koronito. Mi begwa koronito. Wakti. Apon san ina fonja. En nog een bijna met brom meer en de san wanyang. Daar me godri mi koulo biri tu daarbij. Ma pampolo tak van de moment jaren. You ma pampolo koulo. Mi guasrana sam doen. Ik had spullen hier uit Nederland. Ik had adressen, ik zou die kinderen van corona. Er was corona, paraman corona day. Ik had wat geld opgehaald bij para day. Ik heb het bijgevoegd. Ik heb mijn eigen geld bijgevoegd. Ik heb mijn spullen meegenomen naar Suriname. Ik heb dozen naar Suriname gestuurd. Ik ben dat €200 sang die betak bij Defju. Ik zeg alle de sani.
De helft van de prijs. Laten we zeggen, de helft van de prijs, dan €5. Contact naar you money. Dat toebarki toch? Ik ben vertak bij de viteur toch? Toch? Dat toebarki dat je saka farta beestje. Dat poer me €60 eruit. Poer me €60 eruit. Want in de gym nou aan money toch? In een pijf me snodder. In een pijf me die pura dosu. Toch? Poer me €60 eruit. Uit dat toebarki. O menetang. Hoeveel blijft over? Die geschoolde mensen. Huh? En een kolle €140 is dat over. Sami doangi. Mi go gide chief korodinya mi buy dringing. Anga san gideng sapi. O mensen sami buy gideng. Dus, you no kan vloek. If you vloek tapa money dati. You no want di dibri sata. Alasansa you vloek tap dam kiso money dati. Ay white to imal go bakan hey tap. Because nap chinyan fin. Huh? Mi taking. Jaren terug, 2 jaar terug heb ik het ook gezegd wat ik ermee ga doen. Mi tegen je samen doen dat je teki audacity is DBD precies. Een reminder voor die pot de vet precies. ABD, een reminder voor die pot de vet voor serie. Mino sabe van dat akise of sa weet ik veel voor hem. Dat je kon een pot aan foto deze mevrouw moet nog betalen. Dat de wis was die dot nyam pampang nanga den dot tolly back meid. Nanga den boeler beest like you schreef. Toch? Die no sap hoe de vork er stil zit. Je bek openmaken om dingen te komen zeggen. Toch? Om actie. Die tem was mi watra. Pour ala den shaba mo voor. Mine me. Mina was me skin. Blauw watra nanga drank gewoon was me skin. Pour ala demo for nam tapu me was ala mala. Wala mala san taki. Wala mala san no sabi. Wala mala san op bek etak negativiteit voor wantralibisme. Me was ala koulogo baka jono. Is de bedela 200 zoveel mensen waren er. Toch? Jullie met jullie negativiteit. Toch? Me was ala ma pampa hogrigo gu baka so taki. Asan sa you schrijf sem san teki vinger is skrivi. Want toen ik ook dan ga kijken. U zelf, u teku anu, u schrijven. Toch? Me was een juju bak, gubaka. Wat, wie de balkars moet de bal terug verwachten. Kolen ebbe. U moet ze leren. U leren. Zeg dat niet dat social media. U shime lul, unu. U shime lul. Toshi mi contact de man af. Dan san knap iwan quarantaine. Ik mag dan erover praten. Trouwens, ik schreef ja na vrouw sambe kos de ranga de soort zeggen. Unya mi golo sambe de in quarantaine. Abe de in quarantaine. Na vrouw die zei kos dotak ala de unya mi pampang umanang pang voor ouders kos dotak ino kolo toch u kon boom. Trouw fu dot waji schreef uno man show. Roko schreef uno man roko. We lul herde. Oh na vrouw die na vrouw dat wa kolo chabra loso ede kolo kulie fam na sa toemaning. Er was een bek ook erbij. Kom je snuit ook pieren. Contact van is die vrouw die zo praat over de vrouwelijke deel. Dan maak je. Dan maak je nog twee een vrouwelijke punatang. Omdat u gwen tekst zo tolly no mo. Uno sang voor onderhoud u tolly. U puntje. Uno sabi. Heel de afweer tak choklok. Te wa mangen na you. Go zo choklok. Hele koude dag. Omdat u puntje wat er no stront. En roosabla integris mataki besukumi you dagu you. You dagu you take nga brakanti mi kolo mo fo. Nga brakanti mi kolo mo fo you saka you. Stront. Dat ine taki nga kolo. En me take let neefjes dat kan kon deny it. Ka Facebook baka contacti. You don't block me. Je moet me unblocken. Precies de patrouwen. Je tak alasani lek bokwan kolen boeler. Daar. Op een moment tak baan. Alle de politieke partijen in nai. Je bent een hoer van politieke partijen. Dat ben je. Je moet veel taksan. Je pisma je taksan. Nooit meer besap tak je wam chimbus kondre vrouw nanga en boy verpoer. Santa pe da vrouw ne ba money da vrouw ne ba dis funyang alezi nanga zo. Alasani tegi mi. Omdat je shmule waka. Ismule waka laka te saka te de mai saka piper si so go ni golo per si so beke waka. Per si so beke waka. Met me, dan met nooit 10 af do gratis gimme. Maar die doe me weer toch? Me actie direct hoeveel? Ik denk man na you kan jiwan, ik kan jiwan 90. Me gie toch?
Ik heb het toch gegeven? Huh? Moet dat in? Nee, ik kapot mijn foto op Facebook. Maar trouwens, kolen. Trouwens, trek elkaar eens met tax, maar je 87. Oma, papa, hoe is het 87 jaar? Kom naar me zeggen. Ik pot slep siflep de kolen, maar ja, zo zei pot. De weet maar zeggen die de lep te kinderdag. Huh? De collega's maar uit. De collega's maar kolen maar uit. Nou, we hebben me. En sorry, alvast die de begis maar. Sorry, alvast hoor. Hoe doet hij dat? Nee, mi raak. Als je wat is er? Ah. We gaan niet voor boot. Met mijn familie gaan niet voor. De bakker van mij is aan. We gaan mijn pizza. De bakker van mij is aan. Kijk. Belachelijkheid aan mijn pam pam. Is van 2 jaar. Nooit je dan bij de maas genoeg. Omdat je geen maas genoeg bent. Kom maar eens mijn kasrana. Kom maar eens mijn kasrana. Je hebt mijn nummer. Sen wasma. Sen een vrouw als het vrouw zei tek dappen. Sen een kon. Lek van bij Gwen bel me. Of app me. Toch? Sen een. Sen niet werkster me kan bel me. Of app me. If you know be want to aan me. Sen wasma kon de ak me kas wat go tegi elena tak me wan mi money. Tak Christen sen nak mi dan botegas maar baka taki bek agof arki sami beteging. Taki if ano contact de sanfen ja. Of ano kon poer den ja. Mi bo zeer den de helft van de prijs. Dan mi bo give dem chin voor corona eten en drinken. Ik zou het mixen. Nee, ano dat give dem chin eten en drinken. Want het was helemaal niet genoeg. Jezus jongen met de mensen. Echt vreselijk. Ja, met koude en gebakken kip. En dat zijn niet voor een manjang. Want omoro weer om mijn bigi dier go to. Omoro weer bigi om mijn bigi dier. Als ik het tegen je huis is dit waard. Je huis is zo groot. Je bent een opschepper. Alasante dede. Je gaat er? Ga je ermee weg? Je gaat niet ermee weg. En ik weet tegen iets wat ik me is skriet aan Facebook. Nee, er zijn wat de vrouw die zegt kossie om een kossie vies spullen. Ik tegen dit smaak toe. Dat zo toe koude spullen. Je jabra je. Specifiek takken je raspitas. Ik tak je koude boeler beestje. Alla die mensen hangen uit dat pen aan je. Maar dat je boel ding. Je vindt hem chile klikkie. Je boel beest. Stronterij met deze man. Alla je ruwa ka. Koude daarbij ja. Strong. Nou maar ka. Alles maar zijn gwen met TikTok. Jullie hebben weer werk. Nou alles maar zijn op met chip film. Jullie hebben weer werk. Nou de one second time dat ik ben ergens ergens blijven steken. Met dan precies steken. Let u nou maar biggie puntje. Koulo. Mi mo van mag voor dat hij naar doet voor mij. Mi no kolening. Mi no kolening een bordje eten om me voor doro. Zolang mi bellen nog een actie no once man ja na drinken. Unom lul. Dat is masai lul. Dat is brokken go luku de libi. Libi dat worden. Vreed verder maar vreed. En het meeste zijn alleen maar Surinamers. Vrouwen. En want to boel beest amindri. Deze tak de mannen zijn reageert op dit soort sandisi. Ze zijn Rozenblad volgers. Ze zijn Rozenblad. Precies like Rozenblad. Boelers. Uma wedjes. Panje nengere. Een echte man gaat niet reageren. Een echte man gaat niet dikken, gaat niet lullen. Maar nee, aangezien hoe met boelers. Dan moest ze reageren. Voor likes. Want je weet je, zij reageren. Hoe kan ik libi? Hoe kan ik dat? Hoe kan ik dat libi after van kolen libi? Hoe kan zeer zijn, hoe kan doen wat ze want kolen pina in akuteja. Dadelijk ook, nee, in akuteja, hoe maar vreet bama boevasi. Dadelijk ook tapu no zo stick. Wat doen we ook? Ja. Tem na bif nyang. Na me gona me
krop na witman doro. Dan me gwa voedselbank. No kolor wan ningere lek misrefi. Me! Meneer Feno wan blakka maar lek misrefi er. Echt niet. Nee man. Als het iets niet zakelijk is of zo, val ik jullie niet lastig. Ik denk jullie no wan sma. Dan me tron des no swa meesteres. Me. Dan me tegen wan toe. Me tak dat if me ben moest pai rozenblad. Zo langa. Dan is don. Dan me ser mi puna langa ting. Dan me ser mi puna. Dan payeng. In plaats van tekstje. Dan ben ik gek in mijn hoofd. Kolen saaksel. De lom blokkeer. De lom pour ala de sambaka je vriendje. Fucking boeler. Je hebt een heleboel goede boelers. Met name. Maar je hebt een soort lagiwang. De laagwaterwang. Als je dat typisch taki moxie. Ik moet de lagi pisi voor adali. Ik moet voor India des mafik mopo. Ik moet een lagi se pisi. Stront. No me veel boem. Ik heb nog bij veel. Want dat zou best doen wachten dat ik bereik Facebook. Hoor ik het aan mijn no tidem veel geen. Omdat die lul met dem chief mijn dochter heeft dat het kan toch niet aan. Maar als mijn actie mijn dochter dus mijn dochter dat ik op het mixen ik op Snapchat en is onnodig. Bekladden. Onnodig bekladden. En onwaarheden uitspreken. If me no be tak noti voor de vet, Sambodu, dat je kies me. Dat je me gepakt. Maar voor die tijd, joh. Zeg dat dat zijn de santan dat 2-3 maanden voor me kan gaan. Je nog contact ding. Er zijn nog 2 jaar zo. Spierpijn of weet ik veel. Moet je den konji. Ga ze voor je brengen. Na 2 jaar ga ik ze voor je brengen. Stronterij. Oké, biggie man. Kan iwan make name kom baka in social media op zo'n manier. Want die loba jugu. VAP help je niet, hè? VAP wil je niet, hè? Ze luisteren je niet, hè? Je maakt een social media via normale manier. Nee! Je kan praten ai. Je kan in social media via mij. Kon. Maar die kon nanga bewijzen. Kon nanga takleti. No kon nanga lei. Wie is er vlei om mijn bak? Dus ik ben het lezen. Als je dat een lei tot en met. Kolo raspitas beestje wc wonen dagu. Nee. Dagu boom. Fucking ebbe. Oké, lul. Dat corona defi go luki kolos refi. Hij fucking go luki refi voor corona no chisi. Oké, lul trasmalibi. Na 2 jaar kom je als een fucking ebbe om iets te zeggen. Je bent niet eens mans genoeg. Want je hebt geen publiciteit. Als je hebt schrijven aan dus mij tek foto. Als je vertelt deze massan. Je vertelt mensen hun dingen. Je varken. Klaar met je. Ik ga eraan. Met Gods wil. Kom ik naar Suriname. Dan ben ik wakka met je. Dan ben ik actie je. Vertegen me. En live ook. Met deze machine. Dat tegen me naar mijn face dat heeft me ben payo. Zat me ben payo. Plus met jij de vet kon je baka. De toe spierpijn san de jij in mijn kassie. Breng ik voor je, want ik gebruik ze niet. Allemaal als aan mijn sergis, maar die tak aan de jeb ding. Dat is de eerlijkheid. Dat is eerlijkheid. Vet, prima. Maar die spierpijn en shit van jou helpt niet.
En die aboma penis shit van je. Betrek gebruik ik die schreefie. Gebruik het voor je pie. Want wat voor fluit me. Je spimmeltje. Tegen na je moest even fiti. Nee fiti. Rommel. Voor een fucking ondernemer ben je een kolle idioot. Klein sera. En umas maar dat dit umas maar dat ik al dan beleden hoe maas of kost maas. Stront. Wil het dan bij je spullen? Ik koop gewoon je spullen. Is niet jouw recept. Is van je oma. En nu abba recept. Nee, grandma dat ik wil die you. Dus je moet niet hoog komen doen uit je bol. Alles wat ik doe, dan is maar nog wel die next gimme. Doe het zelf. Maar je pre-wakkouden begint ja, rozenblad vet. Dit is niet jouw recept. Nee, dit is grandma wil die begi. En ga alle eer moest go. Dan moet je even tangen de braaf wil ik hagu. Vet voor een recept. En gaan dan naam dit alle shit. En je moet voor ze even takken. Je temperatuur you. Dus je moet zelf even het gezegd. Dan moet je moet sapsaye takken. Je moet sapsaye doen na libi. No pretum si he. Vreselijke mens. Alla boensa je doe giwansma. Het gaat in het wordt helemaal klein. Helemaal klein. Omdat je een waka mofo hebt. Zou me eens maar barmi voor die bego in zee en hij. Zeg mi brada schreef barmi. Mi brada schreef barmi. Alles maar barmi. Dat na suma. Politicus maar schreef barmi. Maar ik ben iemand. Ach, ik help mensen graag. Ik dacht, ik ga gewoon in zee met je blam. Ja, dit is maar leti. Dan met boevoer of de deze army. Boevoer of de takakishu boy. Wel kiss me boy. Ja, echt werkelijk. Maar zo je tang. Je froja. Je zee die pis cross. Je zei, ik go paile bapai man. Stronterij. Ik ben minjan. Ah, mi atleo. En die mensen die mijn kinderen iets vragen, toch? Stellen jullie mijn kinderen geen vragen meer. Ja? Want de moeder is capabel genoeg. Ik heb een grote dochter die capabel genoeg is. Ik heb